Het evangelie van Jezus Christus zat Marcus dat beschreven had. Hartstuk 12. Du begonnen ten Herren te spreken in gelijkenissen. Er weer is een man die een wingerd aanlei. Hij zette daar een hage omheen, groef een parsekoele en bouwde een toer. Du verhierde die wingerd aan wijnboeren en ging zelfs op reis. Doet het tijd weer stuurde een zaakwaarnemer naar de wijnboeren om zijn pad van de opbrengst van de wingerd van Herren in te vorderen. Maar ze pakten die man beet, turven hem aan en stuurden hem met lege handen weerom. Waar stuurde een zaakwaarnemer naar Herren ta? Ek die joegen ze een waan en stutsen de gek aan. Waar stuurde een oren in? Die maken ze deer. Zo ging het nog mij verskaten. Gewoon samens om, oren sloegen ze deer. Nou hier er nog maar 1 uur, zijn enigste zoon. Op het laatst stuurde die naar Herren ta om ter tocht, mijn zoon zullen ze wel maaien. Maar die wijnboeren zijn channel kwaar, dat is de erfgenamt. Kom, laat us hem deerslaan, dan zal het erfschip uzes wezen. Ze pakten hem aan, vermoorden hem en smieten hem boeten de wingerd. Wat zal de eigenaar van de wingerd nou doen? Hij zal zelfs komen, de wijnboeren van kantmeidje en de wingerd aan oren jaan. Hebben je met dit schriftwoord net lezen? De steen die de bouwlui wijsmieten, die is correct de hoeksteen worden. Van de Heer kwam die hoeksteen, en die is een wonder in uw ogen. Toen bezochten ze hem te vangen, maar ze waren bang van het volk. Ze begrepen om een schoon dat het verhaal dat er vertelde op Herren sloeg. Dat ze lieten hem geworden en gingen voort. Nou stuurden ze een stuk mannig Fariseërs en Herodianen op hem aan om hem op een wut te vangen. Doet die bij hem wienen, zeiden ze: Master, wie weten dat je recht uit binnen en om geen wat jouwe, je zogen om eens de meesten net naar de eigen, maar leren in alle oprechtens de wij van God. Hoe is het, mij men de keizer belasting betalen of net? Moeten wie die aan of net? Jezus merk haar valskens wel en zei: Wat beheft je met mij? Breng me een denarie, dan zal ik rusten. Ze brachten een. Hij vroeg haar waar zijn beeld en waar zijn lezen is dat. Ze zeiden: de keizer sinnes. Toen zei Jezus ten haar: jou dan de keizer wat de keizer sinnes is, en God wat God sinnes is. Ze zagen verheerd bij hem op. Er kwamen er Sadduceërs bij hem, meesken die zeggen dat er geen verriezenis besteedt, en die vregen hem: Master, Mozes had us dit voorschreven. Als een zijn broer stiert en die laat zijn vrouw zonder ben achter, dan moet de broer die vrouw nemen en zijn broer ben bezorgen. Nou wienen de Rus zo'n broeren. De eerste trouwde, maar liet bij zijn deel geen ben achter. Toen trouwde de tweede met de vrouw, maar hij stoor ek zonder ben. En met de derde ging het correct zo. Alle zo'n lieten ze geen ben nee, en last van alle jaren stoor ek de vrouw. Van waar zal dan bij de verriezenis uit de deur, wanneer ze verriezen, de vrouw wezen? Want alle zo'n hebben haar als vrouw gaan. Jezus zei ten Herren: dat jemme op het doelen binnen, komt dat net van jemme onkunde? Jemme kennen de schrift en de macht van God net. Ommers, wanneer de meesten uit de deur verriezen, trouwen ze toch net. En ze worden echt net uittrouwd, maar ze binnen dan als engels in de hemel. Hebben jemme oor de verriezenis van de deerden dan net lezen in het boek van Mozes, in het verhaal van het twanbosk, hoe God en Mozes zei: ik ben de God van Abraham, de God van Isaac en de God van Jacob. Hij is geen God van deerden, maar van libbenen. Jemme binnen 4 op het doelen. Een van de wetleraars die haar strijd beteerd hier en inzegt dat er haar een goede antwoord doen hier, kwam daarbij en vroeg hem: wat is het allereerste gebod? Jezus antwoordde: het eerste gebod is: hartje Israël, de Heer uw God is de enigste Heer.
Du must de Heer, dien God, lief hebben met dien hele hart, dien hele ziel, dien hele verstand, dien hele kracht. En het tweede gebod is dit. Du must die naaste lief hebben zoals die zelfs lief hast. Een gebod wichtiger als deze twee is er net. De wetleraar zei tegen hem, zo is het, master, mijn recht en reden zijn jou, hij is de enigste en er is geen oren in als hij. Hem lief hebben met je hele hart, je hele verstand, je hele kracht en je naaste lief hebben zodat men jezelf lief had, is meer waardig als alle brand- en vleesoffers. Doet Jezus vernaam dat er mij verstaan antwoord joeg, zei er tegen hem, jo binnen net 4 van het Godsrijk a. En genien dwast hem meer wat vreegje. Bij zijn onderricht in de tempel zei Jezus rust, hoe kunnen de wetleraar zeggen dat de Christus David zijn zoon is? Droom terug de Heilige Geest had David om zichzelf zijn, de Heer spreekt aan mijn Heer, zit aan mijn rechterhand, ont ik dien vijanden onder dien voeten lijn haf. Als David zelfs hem Heer neemt, hoe kan er dan zijn zoon wezen? Er wie gans volk en ze mochten hem graag jaren. Bij zijn onderricht zei er ekkers, pas op voor de wetleraars die graag in lange mantels omrennen en er graag oor mij op een merke grote te worden, op een vaste stoelen te zitten in de synagoge en op een ereplakken aan het gastmaal. Maar ze slokken het hele haven en houden van de widowen op en doch ze beren lange gebeden. Haar vonnis zal namens de zwidder wezen. Hij ging voor de offerkisten oer zitten en zegt er mij studie naar hoe het volk koperhield in de offerkisten smeert. Gans riekeljeu dienen er een soort in. Maar er kwam ook een arme widow en die smeert er 2 heeltjes in. Dat is een cent. Jezus roept dus zijn leerlingen en zei tegen haar, weer, ik zeg je, die arme widow had het meeste van alle geren in de offerkisten dien. Want de oren dienen er alle geren van haar oervloed in. Maar zij had er van haar jermoed in dien. Alles wat ze hier, alles dat ze van Libië moest. Hartstikke 13. Doet Jezus uit de tempel weggang, zei een van zijn leerlingen tegen hem, Master, sjoch, wat mooie stenen en wat machtige gebouwen. Jezus zei tegen hem, sjoch naar die grote gebouwen daar, er zal geen steen op de oren letten worden, alles gaat fijn. Doet er op de Olivenberg zitten gaan weer voor de tempeloer, vregen Petrus, Jacobus, Johannes en Andreas hem boeten de oren om. Sissies rus, wanneer zal dat wezen? En waar kan men ontkennen dat alle jaren zijn beslag krijgen zal? Denk daarom, zo begon Jezus met haar te praten, dat geen een hem op het doel brengt. Ietelijken zullen komen onder mijn naam en zeggen, ik ben het. En ze zullen een bulte meisken op het doel brengen. Wanneer je me jaren van oorlogen en oorlogsdreigings, wordt er net oorstuur. Die moeten komen. Maar het is de eind nog net. Want eerst moet er striderij komen van volk tegen volk, van koninkrijk tegen koninkrijk. Er zullen eertskokken wezen op verschillende plekken en hongersneden. Dat is het begin van de weeën. Wees op je epenst. Ze zullen je oorleveren aan rechtbanken en synagogen. Je zullen aanranselen worden en om mij voor steedhouders en koningen verschijnen moeten om voor haar oor als getuige te staan. Maar eerst moet aan alle volken het blied boodschap verkondigen worden. Als ze hem opbrengen en oorleveren, zit dan vertiert net in noord oor wat je hem zeggen zullen. Maar zes dat wat je me op dat stuit injoen wordt. Want je binnen het net die het wordt doggen, maar de Heilige Geest. De ene broer zal de oren oorleveren en zat de deur aandwaan. De heid zijn ben. En de ben zullen in opstaan komen tegen haar aarden en haar ombrengen litten. Om mijn naam zullen je van alle man haten worden, maar die aan een eindtaak uithoudt, die zal redden worden. Als je me het schrikkelijk stuk aangreer steen op het plak dat het net jet,
Let de lezer het goed begrijpen, dan moet hij die in Judea de bergen invlechtje. Die het op het dak is, moet net naar onderen komen en in een huis gaan om wat uit de huis mee te nemen. En die het laan in is, moet net waarom komen om zijn mantel te heljen. Eer mevrouw je, die in die dagen in verwachting binnen, of een ben aan het borst hebben. Bid maar dat het net bij de winter valt, want die dagen zullen zo verschrikkelijk wezen als nog nooit west had, van het onbegin van Gods schepping aan nou toe, en nooit weer wezen zal. Als de Heer die dagen net inkwart hier, geen meeske zo in wezen bloeien. Maar om de uitkarten, die hij hem uitzocht had er die dagen inkwart. Als dan eentje niemme zei, "Sjoch, hier is de Christus. Sjoch, daar is er." Leeuw het net. Er zullen geen Christussen en geen profeten opkomen, die zullen tekens en wonders doen om, als het mogelijk wie, de uitkarten op het doel te brengen. Denk daarom, ik heb jemme alles vooruit zijn. In het tijd na die benering zal de zinnen tjuster worden, de mannen zijn schijnsel net meer jaan, de sterren zullen van boppen vallen en de hemelse machten van het plak regen worden. Dan zullen ze de mensenzoon op de wolken komen zien met grote macht en heerlijkheid. Hij zal zijn engels uitsturen en de uitkarten bijenwaar brengen uit de fjouwer windstreken, van de eind van de aarde aan de eind van de hemel toe. Leer van de gelijkenis van de viergebeem dit. Wanneer het zijn toeken werk worden en uitrennen, dan weten je dat de simmer nij aan is. Zo weten je ook als je met die dingen komen zorgen dat de mensenzoon dichterbij is, ja, voor de deur stiert. Weer, ik zeg je, de mensen van nou zullen dat alle jaren nog belibben. Hemel en aarde zullen voorbij gaan, maar mijn woorden zullen net voorbij gaan. Die dag en die uren weet geen wat van. Ek de engels in de hemel net, ek de zon net, alleen de heid. Pas op en wees wekker, want je weet net wanneer het zoveel is. Het is daarmee als mij een man die op reis gaat. Bij het voortgaan jouwt er zijn feinten het beheer over zijn God. Jiet elk zijn werk en de wachter bij de deur draagt erop wacht te wezen. Zo moet je ek wacht wezen, want je weet net wanneer de eigenaar weer omkomt. Of het op een lette joen wezen zal, of midden in de nacht, of met het kraaien van een guanne, of maas betiert. Pas op dat er iemand net in een sleep vindt als er onverwachts komt. En wat ik je zeg, dat zeg ik elke een. Wees wach.